Ik wil graag over het geweld wat we afgelopen weekend gezien hebben, wil ik 3 dingen zeggen. In de eerste plaats dat het ontoelaatbaar is en dat elk normaal mens daar alleen met afschuw kennis van kan nemen. Je vraagt je werkelijk af, wat bezielt deze mensen? Het heeft niets te maken met protesteren, het is crimineel geweld en dat zullen we ook als zodanig behandelen. Het tweede wat ik wil zeggen is dat ik groot respect heb voor burgemeesters, voor de politie, voor de journalisten die proberen daar verslag van te doen. Voor journalisten blijf je af. En nogmaals groot respect voor politie en burgemeesters. Derde opmerking is dat ik ervan overtuigd ben, uit alles blijkt, dat 99% van Nederland zich houdt aan de maatregelen, zich ook houdt aan de avondklok. Omdat we snappen dat we alleen samen met elkaar in Nederland dat virus eronder krijgen. Het heeft ook niks te maken wat we zagen met strijden voor de vrijheid. We nemen al deze maatregelen niet voor onze lol. We doen dat omdat we vechten tegen het virus. En het is het virus wat ons de vrijheid op dit moment beneemt. En door dat virus moeten we die rotmaatregelen nemen. Zoals de scholen dicht op dit moment. De avondklok, het feit dat we elkaar minder kunnen zien. Dat we 1,5 meter afstand moeten houden. En we moeten die strijd tegen het virus winnen. Want alleen zo krijgen we onze vrijheid terug.